Ik heb hier een klosje gemaakt om de beitels te kunnen slijpen op mijn slijpmachine. Ik kan me voorstellen als iemand mijn kanaal ziet en denkt, oh, waar gaat het over? Oh, dat is over de slijpmachine. Er zit een ronde staaf. Oh, dat heb ik niet. Nou, sla maar over. Gaan we ergens anders naar kijken. Toch zou ik je aanraden om dit filmpje goed te bekijken. Dan kan je dat zo, maar je moet een beetje gokken waar je moet zijn. Je hebt geen hoek. Nou kan ik iets van een klos eroverheen maken die je kan vastschroeven. Ik hoop niet te ver, want dit is een hele korte. En die moet ook, kijk, met lange heb je er geen last van. Maar als ik nou een klos maak, dat ik dit gat erin boor, dat ik hem zo overheen. Nou heb ik een Forstner van 22, en dat past precies die pijp. Maar als ik dat doorzag, ja, dan is hij net die dikte om aan te klemmen. Nou, zo moet hij doen. Dit zit ook goed vast. Maar ik heb hier te veel hout. Hij zit te dicht bij de steen. Hij zit heel dicht bij de steen. Dus ik denk dat ik hier een stukje afhaal. Kijk, nou is die wel open, maar die pijp die vliegt er niet uit. Dan sla ik gewoon dat vierkantje in het hout en dan kan hij niet meer doordraaien. Dus ik laat het even zien hoe dat dan moet. Kijk. En dan doe ik hem er zo op en dan kan ik hem aandraaien. Maar, oh nee, ik dacht hij kan nog zo, maar hij zit op die buis, dus dat kan hij niet doen. Dan ga ik hem doorzagen. Op vleugelmoersje. Zo. Maar waar ik dit hele project voor begonnen ben, is hier om een steunpunt te hebben. Of hier waar ik mijn bijtel op kom. Nou zit dit ook verschrikkelijk in de weg. Ja. Als ik dit verdiep, dan kan ik deze gebruiken. Dan moet ik de onderkant aandraaien. Dat kan. Kijk. Ik ga hier dit ding verdiepen. En hoe doen we dat? Met een Forstner. Ik ga even een malletje maken. Dat is 'Dit is mijn malletje. Dit is de zijkant. Komt er precies boven zo. Ik kan het met de hand vasthouden, denk ik. Nou. Ik hoop niet dat ik te ver gegaan ben. Ja, nee, dat kan. Dat is goed. Zo. Kijk, nou heb ik een klosje wat erop moet passen. En dan kan ik dat zo klemmen. Dan denk ik tenminste dat dit goed klem zit. Maar omdat die zaagsnede eraf ging. Misschien moet ik het hoekje ook nog wat afhalen, want ik kan hem niet schuin zetten. Zie je, dan komt hij tegen die steen aan.
Even kijken, dit is onder. Dus het gaat vooral eigenlijk om deze. Al een stuk steviger. Ja, als je niet te hard drukt, dan kan het. En dan gaan we kijken, dit kan. En dit, dan komt die vleugelmoer. Komt er, maar ja, zo ga ik toch niet. Dus ik denk dat, als ik nou hier kijk, dan kom ik toch met dit ding een beetje in de war. Hè? Zo, dit is de schuimte. Kijk, ik zit hier, die vleugelmoer komt een heel eind van de steen af. Dus dat kan heel goed. Deze schuimte ga je toch niet verder omlaag. Dus dit kan heel goed. Nou, en je kan hier, als je hem nog niet aan hebt staan, dan zou ik aanraden om dat te zoeken naar de goede hoek. Nou, dit is de goede hoek. Lekker stevig aandrukken. Nou, nou kan je het zo even dat schermpje naar beneden.